gezelligheid in ieder geval. Het zal waarschijnlijk iets met christelijk geloof te maken hebben. Ik vind het altijd wel gezellig, maar ik weet echt niet wat te vieren eigenlijk. Met kerst vieren we de geboorte van Jezus Christus. Geloof je jezelf ergens in? In mezelf? Ik geloof wel dat er iets is. Liefde. Ja, in horoscopen. Nee, dat is echt zo. Een hele Boeddha. Ik kan eigenlijk niks verklaren. Ik geloof in een algehele energie. Ik geloof in de geboorte van Jezus Christus. Dat dingen gebeuren om een reden. Ik geloof wel dat er een hogere macht is. In de goedheid van de mens en toch ook wel een beetje in de katholieke kerk. Een beetje het paranormale. Dat er toch wel dingen gebeuren dat je denkt van hoe kan dat nou? Dat kan normaal helemaal niet. Denkt u dat wetenschap en religie samen kunnen gaan? Absoluut, waarom niet? Wetenschap is iets van het maat en getal en dat moet je kunnen bewijzen en geloof kun je nooit bewijzen. Ik denk ook dat het heel lastig wordt inderdaad, want ja, de mensen kunnen geloven in dit, maar er gebeurt dat en dan, ja, of het te combineren is, geen idee. Ik zou niet weten waarom niet. Ik denk dat ze elkaar prima kunnen aanvullen. Morgen ga ik een gelovige en een niet-gelovige wetenschapper interviewen. En wat moet ik nou aan hun vragen? Hebben jullie een goede vraag voor een van de twee of voor allebei?